Welkom bij het allerlaatste Cambuurjournaal. We zorgen waarom op indrukwekkende oefeningen, mooie doelpunten, uit en trog. Ik wil een nederlaag en op een heel soort feestjes, de Oranje Wieken. Dat doen we in het Cambuurjournaal Irosjog, waarin we ook praten met de assistenten Martijn Barto en Pascal Boscha, die een prominentere rol kregen dit seizoen. En vanzelfs zorgen we ook met de topscutter Robert Muren. Waarom? Op zijn mooiste doelpunten. Dat al jaar in de komende jaloeren van het Cambuurjournaal Irosjog. Het is augustus 2020 als Cambuur het seizoen uittrapet. In het Cambuurstadion met publiek. En dat publiek zucht dat Sven Nieuwpoort het eerste doelpunt van Cambuur van het seizoen maakt. Hij kopt de 1-0 binnen in de wedstrijd in NEC, die beslist wordt door een penalty van Robert Muren. Hij maakt het 2-0 en beslist de wedstrijd, zet Cambuur op 2-0. En zo is het een goede start van de competitie voor de Ljouwerters. Dat krijgt een vervolg een week later in MVV. Dit is de Zoon Ian van Giacinio Antonia. Het is een heel mooi doelpunt en het is een imponerende uitslag. De Ljouwerters vaagje MVV van de Vlier. Een week later rint Cambuur al in de eerste te-backsetter van het seizoen. Go Ahead Eagles komt op bezieten in het Cambuurstadion. En die ploeg komt op voorsprong door deze vrije trap. Die binnentikt wordt door Jeroen Veldmaten. In de tweede helft vrijdt het Go Ahead Eagles dan de voorsprong uit. Het is Bradley van Hoeven die de ploeg uit Deventer op een 2-0 voorsprong zet. De eerste nederlaag van het seizoen dus voor Cambuur. Daarna pikt de ploeg van trainer Henk de Jong de drieën weer op. Sint op Os wordt nog league spelen, maar Jong FC Utrecht, Helmond Sport en Dordrecht willen mij Gruttesievers verslaan. De wedstrijd in NAC Breda is dan de eerste topper van het seizoen. Maar ik daarin liet Cambuur zien dat het goed dwaande is dit seizoen. Dit mooie doelpunt van Mitchell Paulussen zwaagt het voor de 2-0 en het wordt nog mooier. In de blessuretijd wordt het namelijk echt nog 4-0. Oké, er is een heel soort corona bij NAC, maar toch is dit een hele mooie uitslag. In de ploeg uit Breda, 4-0 terug Jamie Jacobs. Maar in het najaar verhoor het er wat in de technische ster van Cambuur. Assistenttrainer Sander van der Heijden komt thuis te zitten. Hoe span? De rolverdeling was zo. Kijk, Henk en Sander die werkten al jaren samen. Konden lezen en schrijven met elkaar. Alleen daarbij waren mijzelf en Tinus daar ook om tegengas te geven. En Tinus en ik deden samen de wissels altijd. En Sander deed de basis met Henk. Dus wij probeerden altijd de wissels zo goed mogelijk voor te bereiden zoals de tegenstander speelde. En ja, goed, op het moment dat Sander wegvalt, ja, dan moet dat gaan veranderen. Want Henk loopt er altijd mooi tussendoor, geeft aanwijzingen waar nodig, zet het stop waar nodig. Alleen goed, op het moment dat Sander wegvalt, is één van ons de andere kant op gegaan. En dat heeft niks te maken met of iemand nou beter is of niet beter is. Of, dat is gewoon zo gegaan. En ik denk dat we dat beide ook naar behoren, of misschien zelfs heel goed hebben ingevuld. De vraag is ook hoe reageren de spelers op jou, want we hadden altijd Sander van der Heijden of Henk de Jong. En nu staan opeens Pascal en Martijn te vertellen hoe we gaan spelen. Ja, waarschijnlijk ook door onze eigen houding vooraf al, voordat we die functie bekleden, accepteerden ze dat eigenlijk vanaf minuut 1. En dat was dan voor ons ook weer prettig werken. Vandaar dat ik ook wel enorm trots en blij ben dat we het ook samen hebben op kunnen vangen, het gemis van Sander. En ik denk dat we dat, een klein seizoen, ik geloof dat het oktober was, dat we dat prima hebben opgepakt. En nogmaals wat Pascal zegt, ik denk dat we daar ook best trots op kunnen zijn. En dat niet alleen wij twee die nu hier zitten, maar met de gehele staf hebben we dat denk ik goed gedaan. Want natuurlijk heeft dat een impact. Door de goede seizoenstart kan Cambuur in de wedstrijd in Roda JC de eerste prijs pakken. Namelijk de eerste periodetitel. Het begin is goed, want Robert Muren maakt het hier de 1-0 van Cambuur. Uiteindelijk winnen de Ljouwerters met 3-0 en dat betekent dat de eerste periodetitel een feit is. Binnen kan dat net vierd worden in verband met het coronavirus, maar buiten het stadion baart dat wel.
In de volgende wedstrijd in Jong Ajax gaat het al in weer mis. Dit is 3 minuten voor tiert als Jan Sana voor de Amsterdammers de winnende treffer binnenkopt. Hij maakt het 3-2 en Cambuur verliest van Ajax. Geen lekkere tarrieding naar het volgende duel. Dat is namelijk de topper in Almere City dat op dat moment boven ons staat. Nee, Almere City is op dit moment favoriet. Die is bovenaan. En die hebben een aantal jaren in een planning set. Dat doen ze goed. Ze hebben de financiële middelen voor. Dat doen ze goed. Ze hebben de ploegen voor. En die zien net van niks bovenaan. Dus de druk lijkt nou ik bij hun als koploper. Hè? Bij mij nou achtervolgen. Dus ik was lekker. En dat lid Cambuur Exien, want de ploeg walst oer Almere City hinnen. De wedstrijd is nog maar 3 minuten oud als de 1-0 al in de goal leidt. Mooi doelpunt van Mitchell Paulussen. En dan gaat het hut. Almere komt nog wel op 1-1. Maar Erik Schouten kopje de 2 binnen. Dit is Michael Breij. En Robert Muren zijn doelpunt mij direct wezen. Uiteindelijk wint Cambuur deze wedstrijd. Mij liefst zo'n 2. Dit is de eretreffer. Vassafir je daar nog van spreken kennen van Almere City. Een mooi resultaat van Cambuur dat de topper dus wint. Maar er wacht het een week later alweer een nieuwe topper. De uitwedstrijd in de Graafschap. En ik daarin gaat het Cambuur voor de win. Dit is het doelpunt van Erik Schouten. Hij scoort alweer. Hij zit de 1-0 binnen opslag van Rest. En ik de 2-0 van Cambuur Meijer Wezen. Een counter uit het boekje is dit van de ploeg van trainer Henk de Jong. De bal komt bij Giovanni Korte. Die gaat de wedstrijdje sprinten aan en wint dat. En maakt het vervolgens geweldig hoor. 2-0 en Cambuur verslaat de Graafschap. Cambuur begint dan aan een mooi richtje met wedstrijden die ze alle winnend afsluiten. FC Den Bosch thuis, Jong PSV uit, Telstar uit en ook Jong AZ thuis wordt verslaan. Dan wacht het de bekerwedstrijd in Go Ahead Eagles. Het is de tweede ronde van de beker. In de eerste ronde had Cambuur RKC al verslaan. En nu dus in Go Ahead. Cambuur komt op voorsprong via Ragnar Orad Mangoen. Overwintering in het bekertoernooi liek het erom te komen voor de ploeg van trainer Henk de Jong. Die het vol aardig wat wisselspelers een kans jouwt. In de tweede helft gaat het alleen nog mis. Go Ahead Eagles komt via Bradley van Hoeven op een 2-1 voorsprong die het net meer voortjouwt. Cambuur leidt zo vlak voor de ierwissel uit het bekertoernooi. De allerlaatste wedstrijd van het jaar 2020 is dan het U-duel met Excelsior. Dat wordt beslist door de topschutter Robert Muren. Hij kopt de bal in de 4 hoeken en hij maakt het enige doelpunt van de wedstrijd. Cambuur wint op Kralingen met 1-0 en gaat met een lekker gevoel de kwarte winterstop in. Met dank aan dit mooie doelpunt van Muren. We zitten dan nog net op de helft van de competitie, maar we zitten wel in de winterstop. En we zorgen dat Cambuur er riant vast zit. Koprinner en 6 punten voor op Almere City dat nog wel een wedstrijd minder spelen had. Het zit mooi hè? 43 uur zoontje nummer 1. Zo, net normaal man. Ik had het nooit verwacht een keer. Als zo'n klap krijgen, en dan zetten we dit op na 1 en dan... Goh, onvoorstelbaar. Wat de eind van 2020 heel behoorlijk is de start van 2021 dat ik zeker. Dit is Robert Muren. Hij scoort in FC Eindhoven. Het is een van in totaal 3 doelpunten en Cambuur wint met 4-2 van de Eindhovenaren. Een makkelijke overwinning dus en een mooie start van het nieuwe jaar. Waarin de volgende tegenstander FC Volendam is. De thuiswedstrijd van Cambuur waarin beide ploegen likweerdig binnen. Maar de gasten daarmee de overwinning van teruggaan. Dit is Samuele Mulatieri. En hij benut dit boetenkansje. En hij zwaagt ervoor dat de punten meegaan naar Volendam. Het eerste tikje in het nieuwe hier en dan echt nog een week later uitmatten naar NEC. Nee, het binnen net lieke makkelijke weken voor Cambuur. In Nijmegen komt de ploeg van trainer Henk de Jong net te scoren. Het blijft bij 0-0. En op een ei dus geen overwinning voor Cambuur. Maar de ploeg herpakt hem in de wedstrijden daarna. Jong PSV wordt verslaan, ek MVV gaat erom. En dat zijn de ploegen die het verdieren in het spelje. Dat docht ik top os. Dus is het dreig om te scoren te komen in dit soort van wedstrijden.
Dan heb je soms hier een gelokje nodig. Zoals hier, weer Cambuur de strafskop nemen mij. In de persoon van Robert Muren hebben de Leeuwters een specialist in de hoers. En die kun je dit boetenkansje, dus ik wil Jan. Cambuur wint uiteindelijk met 3-0. En het mooiste had Muren voor het laatst bewaren. Het is de 3-0, een prachtig doelpunt. En hij beslist de wedstrijd in het voordeel van Cambuur. Wat dekt bij zijn mooiste doelpunten van het seizoen jet. Dat zullen we letter in dit Iroesjoch van Murens mooiste. Daarna wordt League spelen uit bij Jong Ajax, uit bij Jong Utrecht wordt met 3 won. En Almere City is de volgende tegenstander. Cambuur kan die ploeg uitskekelen in de titelstrijd. Nou, dan ben je een achter. Dat weet ik wel. Hè. En als dan zit dan zelfs en dan had van mij nog 12 wedstrijden. Ja, dan had wij 20 punten hadden, maar het zij 30 hadden, of 31, hè, wij beter doel zouden. Dat denk ik wel eens. Maar dat is er net aan de orde. Hè. We moeten nog eerst spelen. En dan geven we rekening. Het is ook een bijzondere wedstrijd in Almere, want voor het eerst zo'n 4 man meiden werd publiek in het voetbalstadion. Het is een wedstrijd in het ramp van de Field Lab experimenten. Alleen die fans in het Jamma-stadion, die hebben net een soort reden om te juichen. Cambuur komt namelijk in de eerste helft op voorsprong via Giorginio Antonia. Dat is noffelijk in die topper, waarin je dus een directe concurrent uitskekelen kennen. Cambuur viert een feestje. De Almeerders binnen net ze blieft mij. En ja, het wordt nog mooier voor Cambuur. Het is de 2-0 van Ragnar Orad Mangoen. Krijgt vertierd. En hij beslist de wedstrijd. Cambuur wint van Almere City en skekelt die ploeg uit in de titelstrijd. Dat is een belangrijk potje, dat staat wel vast. En, als je hem zo kan afsluiten, zo degelijk gespeeld eigenlijk en weinig weggegeven. En, met 0-2 winnen, dan mogen we zeer tevreden zijn. De was het nog net typeren als een reuze stap naar de Eredivisie. Hoewel? Nee, wel een reuze stap in wat we graag willen. Maar rustig, mooi. Hoeveel waren we nog? 12? Nou ja, kleer. Maar we er 8 winnen. Cambuur wint Den Ei van Telstar en geeft dan op bezitten in Deventer bij Go Ahead. Die ploeg is goed dwaande de tweede seizoenshelte. En ja, Cambuur had het echt wel lastig in die lege Adelaarshorst. Dit is een kans voor Go Ahead. Aan de andere kant, of nou ja, aan dezelfde kant, maar de orenploeg krijgt ik een kans. Cambuur, dit is Hoedemakers met het schot. Dat maar krijgt Jonken en Oer tukt worden kent door Jay Gorter. Het blijft bij 0-0. Cambuur verliest in elk geval net. En het is een resultaat dat beide ploegen vol mij Libje kennen. Een week later wordt Eindhoven verslijnd door Cambuur. En dan moet de Leeuwters op bezitten in het zuiden bij Roda JC. Daar gaat het net zo goed. Sterker nog, Cambuur verliest voor het eerst in meer dan een jaar een uitwedstrijd. Roda JC komt hier op 2-0. Cambuur maakt het nog wel spannend in die eindfase. Want Robert Muren docht wat er al het hele seizoen docht. Doelpunten meidje. Wie deze misschien net heel ingewikkeld. Hij brengt de stand naar 2 in. Maar genoeg om de wedstrijd te winnen is het net. Want in de absolute slotfase maakt het Roda JC die een werk. Ze beslissen de wedstrijd en die er met de 3 punten van terug. Cambuur verliest dus voor het eerst zo'n meer dan een jaar een uitwedstrijd. En maar dan naar FC Volendam. We verloren Roda JC uit. Nou ja, dat was na lange tijd, ik geloof na 10 wedstrijden ongeslagen, dat je weer 1 verliest. Ja, dat was even nieuw voor ons. Hoe ga je daarmee om? Wat we zeiden, er is een hoop gebeurd in de staf. En op een gegeven moment verlies je dan ook nog een wedstrijd. En hoe ga je dan naar de volgende? Dat is namelijk Volendam. Dat was ook niet de minste, en zeker niet voor ons. Ja, ik denk dat we ook daar die wedstrijden van hun heel goed geanalyseerd hebben. In principe passen wij ons nooit aan, maar het leek ons toch verstandig om enkele momenten in een wedstrijd te pakken om eens iets meer in te zakken. Want als je zag hoe Volendam opbouwde, voetbalde, namelijk met 2 hoge backs, een centrale verdediger die ook nog wel eens in wil dribbelen. Nou ja, met onze snelheid op de flanken waren wij van mening dat het wellicht zinvol kon zijn om ietsjes meer terug te gaan. Om vervolgens keihard toe te slaan in de omschakeling. En ik denk dat die wedstrijd die verliep precies volgens plan. Cambuur komt namelijk al betierd in de wedstrijd op voorsprong. De paas gaat naar Michael Breij, die houdt in één keer voor. En Robert Muren is er heel vlug bij om de openingstreffer op zijn namen te schreeuwen. Muren is altijd goed in het Krasstadion, in een trap dat er wennet.
En hij zucht dat Cambuur op voorsprong komt. Sterker nog, de Ljouters verdubbelen die voorsprong. Het schot van Michael Breij is hard bezoenjes sissen. Maar de keeper die kind er net goed mee omgaan. Het wordt 2-0. En in de tweede helft wordt het 3-0. Een prachtig hakje van Muren. Dat aanmaken wordt door Michael Breij. Cambuur wint met 3-0. En dan groeit in die groep echt het besef. Wij kunnen wat heel moois presteren. Ja, toen we die weer pakten, na een nederlaag in lange tijd, pakte je Volendam. Toen was het in ieder geval, ik denk dat ik mag zeggen voor ons, wel duidelijk. Het waren ook, volgens mij waren het 3 wedstrijden in een hele korte tijd. Voor mij hadden wij in 7 dagen of 8 dagen hadden we 3 wedstrijden. Dus dat was ook voor mij wel een moment dat ik denk van oké, nu zijn we zo ver dat we echt kunnen gaan nadenken. Hè. Eigenlijk is dat, is het 7 wedstrijden voor het einde volgens mij, hè? 7 of 8 wedstrijden voor het einde. Nu zijn we zover dat we echt kunnen gaan nadenken over een eventueel kampioenschap. En nog steeds zat alles dicht bij elkaar. Want we wisten ook op het moment dat wij zouden verliezen, zou de concurrentie natuurlijk weer dichterbij komen. Zou het gat heel klein worden. Nou, wij wonnen. Concurrenten verloren volgens mij die dag zelfs. Dus dan hadden we echt wel het gevoel van oké, nu zijn we echt wel op een dusdanig moment aanbeland dat we echt kunnen gaan geloven in het kampioenschap. Wat mij ook opviel, die interviews die werden in een bestuurskamer gedaan. Die zaten vlak bij de kleedkamers. Het was echt een ongelooflijk groot feest bij jullie in de kleedkamer na afloop van die wedstrijd. Dat heeft ook wel een reden. Ik weet niet of Tinus die nog weet. Maar thuis verloren we Volendam. En zij maakten een partij kabaal hier in de kleedkamer na afloop. Dat ze wonnen van ons. Alsof ze het kampioenschap in feite al gewonnen hadden. En dat irriteerde zo erg dat we eigenlijk meteen na afloop zeiden van en nu gaan wij ook kabaal maken. Nou, en dat was ook de reden waarvoor we zoveel kabaal maakten. En natuurlijk het besef dat we dus echt een stap dichterbij waren. Maar Volendam... Het was wel echt gemeend ook. Het was ook echt gemeend. Het was niet alleen om iets recht te zetten. Absoluut niet hoor, maar het was wel zo dat we de deur open hadden gezet. Ja. En ik hoorde zelfs achteraf dat Wim Jonk, trainer van Volendam, dat hij zelfs de deur open had gezet van hun. En die had zelfs gezegd van joh, luister maar eens eventjes naar wat voor een team het is. Nou, dat hebben ze dus tegen ons eigenlijk thuis hetzelfde gedaan. Dus vandaar ook dat wij dat extra hard deden. In datzelfde weekend, want Peerske speelt het Cambuurtje in Excelsior. Die ploeg die komt ontwakkend op vastsprong, maar hier komen de Ljouters op Liekense hichten via de kopbal van Robert Muren. Het is het begin van een grutte uitslag, want die komt er. De Ljouters winnen maar liefst 2-2 door deze kopbal van Ragnar Orad Mangoen. Imponerende cijfers op een ei in een thuiswedstrijd. Zo'n doelpunten. Een week later gaat Cambuur dan op bezitte bij FC Den Bosch. Dat wordt op een doelpuntenfestival. Nick Dodeman, de onwinst, maakt het hier zijn eerste doelpunt voor de Ljouters. Hij zet ze in de goede richting. En Cambuur wint uiteindelijk met 4-3. Daardoor kan het een week later in Helmond Sport officieus promoveren. Ja, dat wordt je officieus bloot onhingen. Hoe officieus is dat voor jou? Ook Jordi Alné scoort je? Nee, het is voor mij officieel. Als we mooi winnen is het officieel. Maar ja, die overwinning die mat er dan wel komen. Daar zucht het eerst net naar uit, want Jelle Gozelink zet Helmond Sport op een 1-0 voorsprong. Het zult toch net misgaan, je mat er net om tinken. Maar dat gebeurt ook net. Robert Muren, hij is er weer heel vlug bij om de liekmakker binnen te tikken. 1-1 en Cambuur voorom in de wedstrijd. Als Isaac Alon dan krijgt voor het skoft de 2 maakt, dan weet hij wel. Dit jouwt Cambuur vanzelfs net meer uit handen. In de tweede helft wordt het 3-1 via een strafschop van Muren. En via een eigen doelpunt, het 100ste doelpunt van dit seizoen nota bene, wordt het 4-1. Cambuur promoveert officieus naar de eredivisie. En dat liet het daar een grut feest. Als hij een keer dat laatste fluitsignaal klinkt. Zowel boeten het stadion als vanzelfs ek binnen het stadion. Bij de spelers net witte wedstrijd ziekje matten. Het feestje vieren vanwege de promotie. Dat door eens in de technische sterf. En dan barst er een grut feest los. Duizenden fans samelen haar en dan boeten het stadion. Vanzelfs liet ik de spelers en sterf haar even sjen. Een minuut als 20-24 en dan gaan ze weer naar binnen. Omdat dit vanzelfs officieel net tastien is vanwege de coronaregels. Een groot feest is het wel en Els geniet het er op zijn eigen manier van.
Hoe beleef jij dit allemaal? Want ik zeg je een beetje in het hoekje zitten van het bordes, biertje erbij. Je denkt van, ach, ik laat het helemaal lekker rustig op me afkomen. Ja, nou ja, ik moet 30 glazen bier opdrinken, dus dan moet ik wel vroeg starten. Dus, hè? Nee, dit is fantastisch. Dit heb ik nog niet meegemaakt. Dus het is prachtig dat je dit na vorig jaar, deze ontlading met elkaar mag vieren. Iedereen weet wat er vorig seizoen is gebeurd, dat we niet zijn gepromoveerd. Terwijl we ook met een straatlengte voor stonden op de eerste plek. En dat nu dan officieus is, dat voelt gewoon fantastisch. Ja, het is officieus, maar voelt het wel stiekem officieel? Stiekem voelt het wel officieel, ja. Want er kan een week later weer een feestje vierd worden. Cambuur kan kampioen worden van de eerste divisie als het zelfs wint van Jong AZ. En concurrent de Graafschap punten verliest in Almere City. De start van Cambuur in Alkmaar is in elk geval goed. Het is een eigen doelpunt van Peer Koopmeiners. En Cambuur al betiert in de wedstrijd op voorsprong. 4 minuten later wordt het nog mooier. Is het Robert Muren met de 2-0. En dan liekt het al haast. Al kan die overwinning Cambuur net meer ontgaan. Die ondal als Isaac Kalonder even later ook nog 3-0 van maakt. We zitten nog net eens op de helte van de eerste helte. Of Cambuur het al een behoorlijk gatslijn. Het wordt zelfs nog grutter. Erik Schouten bij de 4-0 nog voor het skoft. En dan liekt het er al heel positief uit te zien. Of gaat het in die tweede helte toch nog mis? Barazi maakt het hier de in je fjouwer. En AZ liekt het er nog wel een beetje in te leeuwen. Cambuur op de tand wat door hem zelfs al begint Flaters te meidjen. Het zult toch net Barazi met de 12-jouwer. Wordt het dan nog spannend? Nou, het antwoord is nee. En er komt goed nice vanuit Doetinchem. De Graafschap voor 3 punten. En Cambuur is kampioen van de keukenkampioen-divisie. Uit handen van clubicoon Jan Bruin krijgt Erik Schouten de onvierde de kampioenskaal. Ja, nou is het clear. Maar we gaan door, want het wordt een periode winnen. Henk, hou op, de best kampioen worden, man. Oh ja, kampioen. Ja, dat is ik zei, jongen. Nee, ik mag genieten. En dat doe ik voor je. Ik ben hartstikke... Ja, de tweede helft is natuurlijk weer even een echte kampioenswedstrijd. En dan was ik gewoon droog. Maar dat wist eigenlijk al dat er gebeuren gaat. Maar wat dat zeuren. We zijn gewoon kampioen. We zijn gewoon zeur. We zijn gewoon kampioen. Fantastisch, man. Wij zijn echt wel met z'n allen messcherp gebleven. Dus de spelers ook, hè, laten we dat voorop stellen. En uiteindelijk krijg je dan iets wat je kan vieren. En nou, dan zijn we er ook wel beide bij. En ja, dan is het genieten. Dus hoe heb je die weken ervaren? Ik zeg altijd hard werken als het moet en genieten als je kan. En nou, toen konden we genieten. Want we hadden datgene wat we wilden, namelijk promotie, dat hadden we behaald. En dan wisten we ook wel van, ja, dan laten we dat kampioenschap niet lopen. Dus die pakken we er ook even bij. En ik vind ook dat je daarvan moet genieten. Want in de sport heb je vaak meer teleurstellingen dan successen. Dus als je dan een keer succes hebt, dan moet je dat ook zeker vieren. En dat hebben die jongens goed gedaan, dat hebben wij goed gedaan. En dat heeft een mooie afsluiting van 2 lange seizoenen gekend. Wat ik wel echt jammer vind is dat wij nu in een tijd hebben gespeeld, 2 jaar lang in een hele vervelende tijd. In de coronaperiode natuurlijk, waarbij heel veel mensen ziek zijn geworden. Waarbij we geen mensen in het stadion hebben kunnen ontvangen. Dus we hebben niet echt iets kunnen delen. Kijk, je deelt het met je familie, je deelt het met je collega's. Daar ben je super blij mee. Alleen het mooie van sport is dat je het ook kan delen met mensen die in het stadion zijn. En dat hebben we helaas niet kunnen doen. Want ja, weet je, met alle respect, je weet nooit of Cambuur nog een keer zo'n seizoen gaat meemaken als dat we afgelopen jaren gedaan hebben. Volgens mij was dit al vrij uniek. Volgens mij historisch zelfs. Des te jammer is dat je niet met de supporters en fans kon vieren. Lietsfeestje, dat is de wol, want na je weeromkomst in Ljouwert stenen de honderden Cambuur-fans midden in de nacht om de bus op te wachten. Dan wordt er weer een lietsfeestje vierd. Ja, het is vanzelfs geen grote huldiging bij de Ordehouw, maar het is in elk geval wat. De fans sjoggen de kampioenskaal. Die trainer Henk de Jong vanzelfs mijn naam het vanuit Alkmaar wij.
volgende wedstrijd, nota bene het nummer 2 de Graafschap, krijgt Cambuur dan een mooie erehaag. Werd ze toch herinneren mij. Boppen dat is er een sfeeractie van de supportersvereniging. En ja, er zit weer publiek. De maaien weer meesten in het stadion, al is het maar voor 1 keer. Die meesten zorgen wel dat de Graafschap op voorsprong komt naar een jaloere spelen. Het is een eigen doelpunt van Michael Breij. De Graafschap dat nog speelt voor de tweede plak en promotie naar de Eredivisie. Die het er alleen nog net win, want dit is een prachtig doelpunt van Giovanni Korte. Hij zet na een oeren de stand op 1-1. En dat is echt de eindstand. Maar jongens, zo mooi shot dat er weer uit. Het publiek dat juichen mij in een stadion. En dat zullen ze daarna wet van, want Cambuur krijgt het promotieskild Utrecht van de keukenkampioen divisie. Vanzelfs is ik de schaal in het stadion, de kampioenschaal. En daarmee gaat Cambuur bij de supporters deel. En daar later wacht het er een nijhichtepunt. Want de gemeente Ljouwert biedt Cambuur een huldiging aan, een helikoptervlecht oer Ljouwert hinnen. In verskate groepjes stappen ze in de heli en gaan ze oer Ljouwert hinnen onder oren oer het eigen Cambuurstadion. Op het Ceylon staan ook fans met vuurwerk. En dat is vanzelfs ook uit de loftwij te zien. Hoe wie het? Geweldig. Een leuke ding, hè? Ik hoor hier wat de meesten doen, vuurwerk en ja, geweldig. Ik zeg dat de Aldenhoven leeg weer, wat politiebusjes. Ja, geweldig. Echt leuk om een keer mee te maken. Super. Ja, nee, leek mij wel leuk om dit mee te maken. Dus het was mijn eerste keer. En ja, ik denk dat je niet vaak meemaakt. Dus ja, ik had er wel zin in om een gratis ritje te maken. Daarna speelt Cambuur nog 2 wedstrijden. De wordt uit met 1-0 won in FC Dordrecht. En thuis speelt Cambuur nog in NAC Breda. Dat komt op 1-0 voorsprong. En dat speelt ik nog ergens voor. Namelijk voor promotie. Het wordt zelfs 2-0 via Kai de Rooij. Het zult toch net dat Cambuur het seizoen sa eindigt? Nou, nee, dat zil in die net. Want de Ljouwerters vjochtje haar waarom een prachtig paasje van Robin Molleur op Muren. Die leidt hem op zijde. En Paulussen maakt het de 1-2. Het is het startsein van een mooie comeback. Want het wordt uiteindelijk ex 2-2. Paulussen met het schot of een voorzet. Wat is het eens? Hij gaat er in elk geval in via Muren. Die zijn 37e doelpunt van het seizoen maakt. Daar blijft het net bij, want hij maakt het ex zijn 38e. Cambuur wint de wedstrijd nog door deze kopbal. Daardoor wordt Robert Muren topscorer van de eerste divisie. Hij krijgt naar oren de prijs daarvoor Utrecht. Cambuur wint ook de laatste periodetitel. En daarvoor stiert er nog een bronzen schildkleer voor de Ljouwerters. De bekroning op een geweldig seizoen. En dat zorgen we waarom in de stand. 92 punten maar liefst uit 38 wedstrijden. Het binnen imponerende cijfers. Efter Cambuur promoveert ook Go Ahead Eagles naar de Eredivisie. Mooie cijfers, een geweldig seizoen. De vraag is Cambuur klaar voor de Eredivisie? Ik denk dat wij een selectie hebben waarbij wij makkelijk, makkelijk, dat is misschien ook wel overdreven, maar waarin wij echt wel kans maken om gewoon direct te handhaven. Als je ziet hoe de ploegen die nu onderin staan in de Eredivisie, hoe die zich dit jaar hebben gemanifesteerd. In de voorbereiding hebben we tegen Emmen gespeeld uit. Compleet van de mat gespeeld. Dus ik zie geen reden waarom wij niet volgend jaar ons zouden kunnen handhaven in de Eredivisie. Het is wel even kijken naar hoe ziet de selectie eruit volgend seizoen. Dat is natuurlijk een groot vraagteken. Er gaat waarschijnlijk echt nog wel wat gebeuren, zoals dat vaak gebeurt met clubs die kampioen worden. En dan wordt er getrokken aan spelers, lijkt me niet meer dan normaal. Dus dat is even afwachten. Dus realistisch kijken, mooie uitdaging en genoeg kwaliteit om er een mooi seizoen van te maken. 38 doelpunten. Wat had Robert Muren, de topscutter van Cambuur, dit net vaak bolje litten. Hij had weer hele mooie doelpunten maken. En in Euroshock jet vanzelfs de rubriek Murens mooiste. We zoeken met hem waarom. En doch dat op de dij dat er zijn 32e jitje had. Daar jet vanzelfs een cadeautje bij. Dat vind ik wel erg lief. Jezus. Kan niet op de laatste weken.
Het is het ene na het andere cadeautje. Ja. Echte Friese oranje koek. En natuurlijk het shirtje van de club waar jij ook volgend seizoen speelt. Deze gaat in ieder geval in de auto. En ik moet nog een 1,5 uur terug, dus die andere die komt ook wel van pas. 38 doelpunten. Ik kon ze niet allemaal meer helder voor de geest halen. Nee. Ik hoop dat jij dat wel kunt. Niet zo uit mijn hoofd, maar wel als ik de wedstrijden afga, dan weet ik meestal wel hoe ze gingen, wie het balletje gaf. Dus dat. Maar ja, wat ik zeg, nu niet zo even 1, 2, 3. Nou, je wist natuurlijk dat we deze afspraak hadden, dus je hebt je natuurlijk voorbereid. Ja, ik ben al een week bezig, dus kom maar op. Je mag me ook even helpen trouwens. Ik vond Jong PSV thuis. Die vond ik eigenlijk allebei mooi. En de eerste was een lange bal van Moulin die ik controleerde en nog een keer meenam. En die tweede was weer een echte Cambuuraanval. De diepgang van Jamie, het balletje naar Jamie, terugleggen en een volley in de goal. Ja, wat hebben we nog meer allemaal? Noem eens wat op. De laatste voor de winterstop. Oh, Excelsior, de kopbal. Ja. Ja, die was ook mooi. Ja. Maar ik vind dat niet de mooiste. Die komt niet in de top 3. Nou, ja, als je het echt graag wil, dan zetten we hem op 3. Maar ja, ik weet niet. Omdat ik niet zo'n kopper ben, doet me dat niet zoveel. Maar het was inderdaad, hij vloog wel mooi binnen, ja. Mooie boog over de keeper heen, in de verre hoek. Je hoorde die bal ook echt tegen het net aanvallen. Totaalplaatje van zo'n goal. We zetten hem op 3. Oh, zover heb ik je al. Wereldgoal. Nou, daar hebben we in ieder geval de nummer 3. Ja, we hebben nummer 3. Het had makkelijker geweest als ik er gewoon 3 had gemaakt dit jaar. Precies, daar waren we er snel uit. Nou, we doen MVV. Toch MVV? We doen toch MVV. Omdat dat gewoon typeert hoe ik hem altijd wil hebben. En waar ik altijd op hamer op de trainingen van daar wil ik hem hebben en zo wil ik hem hebben. En ja, totdat dan die tweede wedstrijd al zo mooi tot uiting kwam. Dat verdient wel een tweede plek. Ik zet Os gewoon op 1, want ik vind een stiffie altijd, en dat zegt mijn broer ook altijd, als je het niet meer weet, altijd stiften. Dus die gaat sowieso op 1. Stiften, dat is voor jou, voor een spits, dat is de ultieme manier om te scoren? Nee, het maakt me niet uit hoe je erin gaat, alleen stiften kan gewoon bijna altijd. En het wordt gewoon te weinig gedaan, vind ik. Wat ik zeg, eigenlijk elke keer als je 1 op 1 gaat op keeper, kun je in principe, als hij 5 meter uit zijn goal staat, kun je al stiften. En dat zag je bij Os. Hij stond niet zo heel ver voor zijn goal en hij ging er toch gewoon mooi overheen. En daar geniet ik wel van. Is dit ons laatste interview? Je kan toch altijd bellen? Zo ben je ook alweer. Zo ben ik ook alweer, ja. Opnemen is punt 2. Maar nee, we weten nog niks. Nee. Je hebt al gezegd, ik maak mijn keuze op basis van gevoel. Wat zijn dan factoren die de doorslag geven? Net als vorig jaar. Ik voel me niet te groot voor deze competitie. Het ligt aan het contract, het ligt aan de duur, het ligt aan of ik misschien wel moet rijden of niet. Allemaal, of ik naar het buitenland ga, wat er vanuit het buitenland allemaal komt. Alles op een rijtje zetten. En dan mijn vrouw erbij betrekken. En die kleine. En dan zien we het wel. Ik zou zeggen een hele fijne zomerstop in ieder geval. Dank u. 30 juni, staat die al in je agenda omcirkeld? 3 juni. Staat er nog niet in, maar wat niet is, dat kan er komen. Eerste training van het nieuwe seizoen. Bij de meeste clubs, hè, 3 juni. Ah. Dankjewel. Yes. Dit wie hem.
Het ier van Cambuur en daarmee ook het allerlaatste Cambuurjournaal. Want in de Eredivisie kunnen we spietig nog de beelden net meer uitsturen. We hebben het bij een heel soort willen van jou maken en hoop je dat jou de oranje seizoen van genietje hebben kennen. Vanzelfs zijn we de volgende jaar weer bij als Cambuur de Eredivisie ingaat. Met farfscorings, interviews, wedstrijdverslagen en mooie portretten. Hopelijk rond takom seizoen.